Als op 8 november 1944 de laatste weerstand van de Duitse bezetters op Walcheren is gebroken, betekent dat de bevrijding van bijna heel Zeeland. De bewoners van Schouwen zullen pas in mei 1945 bevrijd worden. Bevrijdingsbeelden van die 8 november bij Vrouwenpolder, gefilmd door een Noorse oorlogsverslaggever. De Canadezen, die een bepalende rol hebben gespeeld bij de bevrijding van Zeeland, hebben hun werk uitvoerig op film vast laten leggen. De aanval op de Duitse bezetters in onze provincie begint in september 1944. Antwerpen is dan al in geallieerde handen. Maar de Westerschelde, die de toegang vormt tot die haven, staat dan volledig onder Duitse controle. De hele strijd om Zeeland gaat in feite om het in handen krijgen van deze toegangsweg naar de Antwerpse havens. De gevechten hier aan het Leopoldkanaal zijn fel. De Duitsers hebben in Zeeuws-Vlaanderen zeer sterke vestingen opgeworpen en bovendien zijn flinke delen onder water gezet. Op 9 oktober lukt het de Canadezen vaste voet in Zeeuws-Vlaanderen te zetten en bevrijden ze Ede. Meer naar het oosten bij de Braakman openen de geallieerden ook de aanval. Vanuit Vlissingen en Breskens worden ze bestookt door Duits artillerievuur. Stukje bij beetje wordt Zeeuws-Vlaanderen bevrijd. De tol is hoog, er sneuvelen 1600 militairen en 581 Zeeuws-Vlaamse burgers betalen de bevrijding met hun leven. Op 3 november is Zeeuws-Vlaanderen bevrijd en is de zuidoever van de Westerschelde in geallieerde handen. Vrijwel gelijktijdig met de aanval op Zeeuws-Vlaanderen openen de geallieerden vanuit het oosten de aanval op Zuid-Beveland. Beelden van 28 oktober. Felle gevechten bij het kanaal door Zuid-Beveland. Links de vernielde brug over het kanaal. Die dag leggen ze er een pontonbrug en zonder veel moeite weten de geallieerden op 30 oktober de rest van Zuid-Beveland te bevrijden. Om de monding van de Westerschelde definitief in handen te krijgen, moet nu het strategisch belangrijke Walcheren bevrijd worden. Daarmee hebben ze al op 3 oktober een begin gemaakt. Die dag bombarderen 247 Lancaster bommenwerpers de dijk bij Westkapelle. De dagen daarna volgen de dijken bij Veren en Vlissingen. Het zwaar gehavende Vlissingen. De burgerbevolking wordt geëvacueerd en zij die blijven moeten zich op het water behelpen. De aanval op Walcheren komt van 3 kanten. De Sloedam aan de oostkant vormt de verbinding met het bevrijde Zuid-Beveland. Vanuit Zuid-Beveland worden de Duitsers die zich achter de Sloedam hebben verschanst zwaar beschoten. Na 5 dagen strijd valt de Sloedam. In de nacht van 31 oktober op 1 november varen deze militairen vanuit Breskens richting Vlissingen. Ze doen dit onder dekking van artillerievuur dat onder andere bij Waterlandkerkje in Zeeuws-Vlaanderen is opgesteld. Eenmaal in Vlissingen geland, moeten ze straat voor straat op de Duitsers veroveren. Op 3 november verovert een Schotse eenheid het Hotel Britannia waarin het hoofdkwartier van de Duitsers zich bevindt. Na uren strijd geven de Duitsers zich hier gewonnen en is de bevrijding van Vlissingen een feit. Gelijk met de aanval op Vlissingen komt Westkapelle onder vuur. Vanaf oorlogsschepen worden de bunkers op de dijk bestookt. Landingsvaartuigen bereiken om 10 uur in de ochtend de kust. Diezelfde dag wordt Westkapelle bevrijd. De verwoestingen hier laten zich amper beschrijven. Waarschijnlijk beelden van de geallieerde opmars richting Middelburg. De verovering van een Walcherse molen.
6 november 1944. De bevelhebber van de Duitsers op Walcheren is generaal Daser. Hij heeft zich zojuist op de Dam overgegeven en wordt op de Punt afgevoerd. Middelburg mag zich dan bevrijd noemen. Voor de meeste Zeeuwen is het dan tijd om hun vreugde te uiten. Vlaggen komen uit de mottenballen tevoorschijn. Uitbundige Middelburgers die op de Dam hun bevrijders toejuichen. Beelden uit Tolen, 30 oktober 1944. De Duitsers verlaten het eiland. Die ochtend nog hebben ze de Tolse brug opgeblazen om de geallieerden tegen te houden. Het mocht niet baten. Eerder dat jaar hebben de Duitsers het eiland onder water gezet om een mogelijke invasie te bemoeilijken. Ze hebben dit gedaan door bij vloed de sluizen open te zetten. Die ellende is hier even uit de hoofden van de Tolse bevolking. Die 30 oktober stromen ze massaal toe en nemen de 3 Canadezen op de schouders en voeren ze mee naar het stadhuis. Zij zijn de eerste 3 geallieerden die ochtend de Eendracht zijn overgestoken. Intense vreugde na 4 jaar oorlogsellende. Nog meer bevrijdingsvreugde. We zijn 5 jaar verder. Poolse vlaggen op de markt in Axel. Zij eren daarmee de Polen die met de geallieerden dit deel van Zeeuws-Vlaanderen hebben bevrijd. Jonkheer de Kazenbrood bedankt na 5 jaar opnieuw de Polen en eert kolonel Siedlowski met een onderscheiding. Rechtsburgemeester van Oeveren. Tot in lengte van dagen zal de bevrijding gevierd worden zoals hier in Axel. Een parade van de betrokken militairen. Gevolgd door spelen voor het hele volk. Wat dacht u van een behendigheidsrit op de motor op het plaatselijke sportveld? We hebben trouwens beelden van die bevrijding van Axel. 18 september 1944. De Stationsstraat. Geallieerde troepen trekken op richting Terneuzen. Op 20 september wordt Terneuzen bevrijd. De markt, met op de achtergrond het kantongerecht links en aan de andere kant van de straat de Rijks-HBS. Voorop met trompet Frank Koulen, een Surinamer die met de Amerikaanse troepen naar Europa kwam. Hij zou in Terneuzen blijven hangen en zijn naam vestigen met het jazzcafé Porky & Bess in de Noordstraat, in de volksmond De Neger. Beelden van een bevrijdingsplechtigheid waarbij het plaatselijk gezag de bevrijders hulde brengt voor hun komst. Ten slotte Schouwse bevrijdingsbeelden. Het is 10 jaar later. Mensen in Haamstede vieren hun bevrijding met een stoet der verbeelding. Ze verbeelden hun terugkeer naar hun eiland dat door de Duitsers onder water was gezet. Ze verbeelden hun terugkeer naar het gewone leven. Een leven in vrijheid.